Pim, jij mixt je drankjes in baren voor een heel bijzonder gezelschap in het Bomencentrum. Ja. Als je nou een drankje voor deze gastheer zou maken, wat zou je dan maken? Kijk, denk aan houten. Iets krachtigs, iets fris, hè? Niet te zoet. Dan moet je power hebben. Zou ik maken een mooie mojito. Maken met een mooie rum uit het Caribisch gebied. Met mooie wat munt erbij, limoen, rietsuiker. En mooi even stirren. En dan heb je een heel lekker beetje aftop met spaarrood. Het uurtje erbij. Dan gaat het meneer gewoon genieten. Ja. Wat is de bomengeur erbij, Hans, denk je? Nou, deze Pim, dat is wel een man aan mijn hart. Die is hier vandaag voor het eerst. Ik heb hem nog nooit gezien. Ik heb hier een grote diversiteit aan mensen. Maar nu heb ik een grote diversiteit aan cocktails. En hij noemt nou precies de cocktail wat mijn favoriet is. Hij noemde niet de Campari, want daar maak je niet zo heel veel cocktails mee. Maar een beetje bitter en een beetje sterk. Hij zei het precies goed. Dus hij moet hier meer komen. Cocktailparties.